Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nou beste meisken, het is 1 uur haast. We zijn al met bijna hier in de studio. Kun je hier zien, ze zwaaien ook echt al wat. Dan is je al aan het vloggen binnen. En ja, het is hartstikke mooi, want het is weer Noorderwien live. En we hadden dat nou zijn interview, maar dit is liek het wel haast live zijn, jongen. Dus ja, dan ben je al hier druk aan het oefenen. 2 keer 15 band of zo, of jongeren band. Die dan gaan doorzien midden in de studio. Daar ga ik nog niet mee maken, maar nou zul het mij meidje. En ja, het is heel lekker rustig in de studio, want hier, het begint je nog net, dus ik begin het aan pas. En ja, wat zou ik zeggen? Ik zou zeggen genieten van wat er al hier komt. En ja, het belooft wel volgens mij heel veel lokale artiesten. Dan ga ik deze Keffer en Oren. En het is wat het is en als alles in is alles in. Zou je het maar even correct, hè? Nou, onzin. Alle squalen, of tenminste een heel soort squalen in Friesland. Ik meen zo'n 24, 40 in totaal. Die had om 12 uur al die. Nou, ik heb hem zo'n 4 kregen. Hij je met al die om 12 uur? Nee, hè, dat ben je hem onderwijs, denk ik. Ja, dan waren we onderweg. Ja, Ja. maar het filmpje is gemaakt, hè? Kijk. Dus dat is nu in de ether. Die staat al online. Die zit online. Komt weer even. Zo even een groot artiest wat vragen stellen. Oh, komt hè? Daar snap ik nog voor. Ja. Hoeveel bandjes had je nou oprochten of zes toe in? Nou, Die actief binnen? ik zal je even vertellen, dat ben er 2. Zet maar wat er al aan. Ik vind het echt een rukplaat. Hij is van 2 keer eerder hartstikke leuk en dan is gewoon niks meer. Deze, Zoute Landen. Ik vind... Ik heb dit niet zo. Nee, ik snap het, ik snap het. maar even praten. Willem, wie kunnen over goede bands praten? Moet je nog naar moeders? Ja. Van wie komt er volle meer alleen gewoon pingelen van? Ik kom alleen pingelen. Dat is alles. Dat is alles, hè? Ja. Ik ga even even Nienke spontaan interviewen. Nou, ze komen de titel terug, hè? Je bent Noorderwien live. Ja, we komen de tijd voor terug in Noorderwien live. Ja. Wat dacht ik, maar gaat dan maar even voor de camera. Ja, ik dacht maar even ik denk, spontaan en ik loop interviewen. Jullie zitten lekker achter de raam. Ja, maar wist dan kijk het lekker hoe Sjen. Alle druktes nou een beetje voorbij. En dan denk Klopt, ik, nou dan ga ik ja. eerst in mijn bakje chocolade maken. Oeh, ja. Dus dat vind ik wel heel fijn. Ja. Dus dan geniet ik. Ja, ik geniet sowieso wel, maar dan is het lekker dat even rest. Welkom hier in de studio van Noorderwien live. Want nog een hele uur ongeveer houden we nog Noorderwien live. En ik heb begrepen, je had een rondleiding. En nou, ik vond het machtig mooi dat je meer om het zoveel winnen. Ja, ik ga al heel wat jongen. Ja, hè? Ja. Heel nieuwsgierig al ik om dit eens even van dichtbij mij te meidje. Ja, wie? Jij bent echt Omroep Friesland jogger? Nou, net zo vaak, maar ik zeg. Oh, oké. Ik jog sowieso net zo voor de televisie. Nee, dat Johannes is maar vrij gezoen eigenlijk. Dat probeer ik, ja. Ja, wie? Ja. Maar klopt dat alle mensen die met jou binnen reuma hebben? Nou, die vrouw had reuma, dus ik ben hier alleen als partner van. Ja. De steun voor de reuma. Want reuma is inderdaad in de regen dat het vast zit en dat het net zeker, alle kanten meer op precies. kan. Ja. Oké. Nou, welkom bij Pien nog even iets spontaans tussen terug of zoals muziek of iets jam-achtigs kunnen dwalen met Pien die dan zong. Ze is dwalen met de 84 muziek. Kleding is er echt nevers. Ik liet haar even starten met een stukje muziek en dan is het de taak om daar iets te improviseren qua rap. Misschien zong ik wel. En dan staat nog wel er even, meidje er even wat. Ja, best. Oké. I got the feeling that I can win. I could reach everything now, gonna overcome all doubt. But I got the feeling that I can win. I could reach everything now with a little luck and love. Oh, now. With a little luck and love, with a little luck and love, with a little luck and love. Oh, now. With a little luck and love, with a little luck and love, with a little luck and love. Oh, now.
with a little luck and love, with a little luck and love, with a little luck and love. Oh now. Met het beatje dat ik in jaren onderleefde voor die komst ook bij mij en ik bij die komen we bij me kwander om te kunnen zien wat bij mij me kwander kunnen betinken. We hebben heen net te volle zinken, maar vooral kunnen betinken hoe we dat liedje leeft, hoe me kwander jaan kennen, hoe we dat mij me kwander jaan kennen, als we via de volle komen. Het is net vol dat we kunnen dwaan als een meesk, maar ik begin bij mezelf om te zien naar mezelf en naar die. Samen ben we vrij als we dat wollen, met dat beatje dat ik ken, ja. Is het ook klimaatvloggen? Nee, ik zal even zitten hoe wat. Vertel het ook maar. Ja, want ik zal even zitten van dat er wat omkomt, namelijk komende wijsje is Jam, Art and Jam, op ziekje op internet. Dan Toosje is de grote gedichtenjongen, waar ik optreed. Dan is zaterdag iPop erop uit in Boetenpost. En dan is Snijn is de Elfstedentocht. En van een uur of 2 is de inkomst. En daar zal ik echt optreden. Ik zal vooral Friese hip-hop, jazzy, hip-hop, dub-achtige muziek jaren litten. En ja. Nog geweldig. Dus dan weet je met even. Ah, shit. Oh, ze hadden denk ik nog achter de regen, is dat? Nou, jammer aan Willem. Hey.